Wanneer komt het album uit? Ons album komt uit op 10/10/2010, want Leo en ik zingen dan 10 jaar samen. Dus dat is een mooie gelegenheid om iedereen aan te herinneren dat dat de datum is. Jullie zingen dan 10 jaar samen, maar 10 jaar als helemaal Hollands of 10 jaar samen? Dat weet je toch ook wel, we waren toch eerst Move It. Eerst waren wij Move It en nu heten wij helemaal Hollands. 2000 tot 2005 heten we Move It. En vanaf 2006 zo zijn we helemaal Hollands gaan heten. En gaan we dan nog iets bijzonders krijgen naast een nieuw album? Bedoelt ter ere van het jubileum, bedoel jij? We gaan wel iets doen, maar we gaan niet een zaaltje vol met mensen knallen en toestanden. We willen wel iets een beetje op onze eigen manier doen. Er komt geen best-of zo? Hebben we niet nog. Nee, serieus. Moet je nou na 3 albums al een best-of gaan maken? Dat kan toch niet? Nou, 10 jaar in het vak, dan mag je toch best wel wat... Wij zijn eigenlijk pas sinds helemaal Hollands bezig met albums, hè? Dus als Move It hebben wij nooit een album... Ja, wel, één album, dat weet je al niet meer. Toch die Henri Dunant. 1 album gemaakt. Ja, natuurlijk, Basta. Ja. Ik zou niet weten wat erop staat. Jawel. Wat? Ja, jawel? I saved the day. Ja, dat wel, ja. Brown Girl in the Ring. Ja. Oh, jij weet het zelfs, ja. Dat was wel leuk. Hot. Hot. Wat hebben we nog meer? Surfing. Ja. Windsurfing, staat er ook op. Ja. Is dat een periode waar je liever niet aan herinnerd wil worden? Nee, ik wil aan alles herinnerd worden, zelfs aan mijn verkeerde huwelijken, want ik vind het helemaal niet erg. Nee, we hebben alles mooi gehad, hè? Mooie tijden allemaal, hè? Had ook toch zo'n leuke tijd, die I Saved the Day tijd. Dat was een hele leuke tijd. Nee, maar even serieus. Ik zit aan jouw huwelijken te denken. Die waren ook leuk. Kort. Nou, deze toch niet? Nee, dit gaat lekker. Het gaat lekker.